Oké, dus de landhouder komt binnen, die komt op X en die blijft daar. En jij kan dan een seintje geven naar boven als je begint te zingen. Ik zit erin en ik steek gewoon kan hij de baan over. En dan krijg je het stukje... Nou, dan vragen ze me, ik dat vestje jongen voor je met de hinstekeuring. En dat zij dat dan uitbeelden. Wat ik jong, dat beelden zij uit mijn hinders. Maar het is wel heel rap werden, want dat mag in 3 minuten nog wat het kleden. Maar het ligt wel prachtig. Ik voel me net Beatrix, zei ik. Netjes zwaar, ja? Wat zei je? Netjes zwaar, Dan gaan we netjes zwaaien, zeker. Wij zongen oer een hele soort dat Friesland groot om is. Als dat een keert zijn zilversboot, maar dat is één ding dat ik mis. Als Joost terug uit Friesland in, maar joer als Sanfetie, dan zullen jou hem roon omsteen, uit hindergrits café. Hoe viel dat in zo'n koets? Ja, heel leuk, hè? Ja, dat zegt echt als een koningentje. Ik weet nog hoe het is bij je geveeld. Ja, schitterend. Ja, alle hinders zijn prachtig, maar hij had het toch, ja. Ik zou jong dan de voeten heeg, de holle vieren. Maar als dat hier omstaat met zo's, dan is dat wel statig met die voeten en het komt heel mooi uit. Dus echt, zet het vast het tijd. Prachtig dier. Fries kinder, sagret en zwart. Het is een werk ontinkermaat. De voeten heeg, de holle vier. Terug lazen vrij en blij. Oh, die hinders die genieten ervan. Ja, die hebben dat altijd direct al. Als ze op het trailer komen thuis al, dan denken ze van... nou, we zijn van de week 2 keer wasken en we komen op het trailer en we hebben een dek op, dus het wordt show. Op keuringsdagen gaat het goed. De merrie is model. De volle haat, het zak in bloed. Ja, jullie krijgen allemaal de tekst mee naar huis. Dan kun je de hele avond de tekst nog oefenen en is vannacht op bed. Dat doe ik wat anders. Want dat is het grut hinder, zo stoer en bla bla bla. Hier meer daar. Nou, een beetje zo dat ze hem zien. Het is altijd wel even spannend, want ja, de hest al je uittocht op papier en ja, ik kun dat net oefenen. Ja, we hebben niet zo'n grote binnenbak of zo'n grote manege in de buurt. En er zijn al je professionele mensen, dus we zijn van nou, we nemen hier even een uur de tijd voor en dan 2-3 keer heb ik wel goed op tijd staan. Fries kinder, mij grut verstand, de trots van Friskeland. Dit is het. Duidelijk voor iedereen, dan moeten we nog een keer. Eén, nee één. Nou, jammer, ja. Jo smiet er wel echt met de bal, hè? Ja, ik moet ook jou altijd gewoon de kegels niet om, hè? Nee, maar er zit al wat doeken in de pakketactie. Ja, ja, vast wel, ja. Nou, dat is jouw techniek? Dat is mijn techniek, ja. Dan ben het van het subtiel rally, maar gewoon Ja, een beetje schieten, hut. hè? Ja, hard ervoor, hè? Ja. Johan, het zal lang al aanlopen. Net te lang aanloop, nee. Nee. Hoort het er niet? Ik rouw je meest iets al. Kan je dan beter sturen of zo? Ja. En nou Joert ben ik aan het scansmeten. Aan die kant in en aan die kant in. Het had nog net zoveel resultaat. Je had 3 omsmitten. Ja. Je bent wel aardig fanatiek, hè? Ik ben wel aardig fanatiek, maar dat heeft geen resultaat nog direct. Hè? Ja, jammer hè. Je maakt er wat in. Maar we maken er maar even.
Dat zit echt niet op, hè? Er wel, maar het roebel stiert verkeerd. Ja. Jammer, maar fijn. Dan word ik even beter. Nou ja, meestal gaat het redelijk goed, ja. Ja, een middenmotor. Ja. Nou ja, ik ben ook een beetje voor de gezelligheid, hè. Oh, dat wel. Ja, ook wel, ja. Hoe gaat het? Best. Dat komt misschien terug in. Zo het? Oh, ik weet het niet, maar het gaat best. Ja, je staat bovenaan? Ja, van al die nou. Ik ben trouwens mijn buurman ben ik erin gekomen. Die had me toen vregen. En dan ben ik al hier nog. Hier 84 size, ja, misschien wel langer. Ja, ik denk dat het er nog spijt van had, nou je bovenaan staat. Nou, dat weet ik niet. Dat weet ik niet. Ik weet waar het zit. Waar het zit. Ja, maar ik ben weer aan beurt. Oké. Ja. Je moet hier vastsprongen al bouwen. Ja, ik ben weer aan beurt. Maar misschien al, iedereen wacht het. Ja, nou, wie zorgt even mij? Ja. Wij hebben wel een beetje, hè? Ja. Ja. Wij hebben wel een beetje. Ja. Net slagen. Joren, op 8.